Het waartype wat we nu hebben vergeleken, ik wil eens even met de simmer van verleden hier. Doe ik dat losse waar, met die losse buien, dan ruimt het samen, dan speelt het samen, dan heeft samen een bak wetter. En stabiliteit zit er voorlopig nog net aan te komen. Joen en vannacht. Nou, we hebben joen een droge periode. Vannacht begint de loft en hebben we beteken ruim of lichte ruim, vooral in het tweede pad van de nacht. Temperaturen 6 of zo'n graden en de wind uit het oosten en het zuidoosten waai. En die is matig en vrij krachtig, die helpt erom. Morgen een kil waartype, maar bewolking, die had de oorhoorn. De zin komt er net of nauwelijks aan te pas. En de temperaturen, al 13 graden. Vierdes beteken ruim met een buiig karakter en kans op tonger. En we hebben natuurlijk nog wel wat droge perioden. De wind uit het noorden en het noordwesten waai en die is zwak of matig. Zeggen we dan naar morgen en nacht nog een buiken, maar waanzin liep het beter. Het vooruitzicht op waanzin eerst nog wat zinnen en eerst ik nog droeg waar, letter een beroende loft, letter ruim. En de temperaturen zijn 13, misschien 14 graden. Op Tongensje hebben zinnen een aantal buien, maar ik een wat hogere temperatuur, 15 of 16 graden. Dat ziet er dus aardig uit, gruisem. En dan de vrijheid, ja, bij een protte bewolking, ruim lichte ruim en een temperatuur om er bij de 13 of de 14 graden heen. We maken morgen maar weer even in het waarsjen.